zou toch een bak zijn als ineens Dream and Shine Brighter daar is. Of Ready for the Ride. Pardon? Is hij er afgelast? Ik krijg gewoon voortouw en zo. Oh. Señores, buenas tardes, buenas noches. Allesomvattende buikpijn, niks meer kunnen. Superleuk dat je naar deze video kijkt. Ik ben aanwezig op het Animal Pass feestje van maart 2025 hier in Disneyland Parijs. Je ziet niet heel veel door mijn paraplu, want het regent een beetje. Maar kijk, daar is het kasteel. We staan nu te wachten op de openingsshow. Die begint over een half uurtje ongeveer. Ja, 25 minuutjes. Nee, jawel, 25 minuten. We hebben al een ritje Buzz Lightyear gedaan. En nu is het even wachten op wat er gaat komen. Ik ben heel erg benieuwd. Het thema van de avond is muziek. Ik weet eigenlijk niet meer wat het thema precies is. Wacht, hoe heet die? Ik weet het. Disney Sounds of Magic. Ik moest even op mijn polsbandje kijken. Dus er is vooral heel erg veel muziek vanavond. En op zich ben ik daar wel heel erg excited over. Ik heb vanmiddag mijn polsbandje gehaald. Ik heb mijn boekje gehaald. Boekje, nou ja, dat is een cadeautje wat we kregen. Ik heb daar ook wat beeldjes van, dus die voeg ik hierna even in. En dan gaan we lekker genieten van de openingsshow. Ik ben heel erg benieuwd. Nou, ik heb net mijn bandje opgehaald. Kijk, deze keer is die geel. Hier staat ook het programma op, dus ik zal zo eens eventjes scannen. Er staat ook Disney Sounds of Magic Night staat erop. Superleuk. En we hebben weer een cadeautje gekregen. Dat krijgen we eigenlijk altijd. Deze keer is het een envelop. Gewoon een witte envelop. En ik ben heel erg benieuwd wat erin zit. Ik probeerde de spoilers te vermijden op Instagram net. Maar terwijl ik stond te wachten en stond te scrollen in mijn stories, zag ik natuurlijk toch spoilers. Maar ik ga hem gewoon even openmaken. We doen gewoon net alsof jullie het allemaal nog niet gezien hebben, ja? Ik heb het ook gewoon nog niet gezien. Dit is dus ons cadeau. Ah, het is wel leuk. Kijk, een boekje met Disney Sounds of Magic Night erop. En ik denk dat het gewoon... Oh! Ik dacht, wacht, ik laat het zien. Ik dacht het is gewoon een notitieboekje, maar het is een notitieboekje. Onder andere. Heel leuk. Maar er gebeurt hier nog meer. Wacht. Nou, leuk zeg, een 3D dingetje. Heel leuk. Hier dus zie je de gitaar van Miguel. Wat zie je hier? Oh, hier zie je Adventureland. Als het goed is, denk ik dan dat je alle landen voorbij moet zien komen. Hier zie je Big Thunder Mountain. Hier zie je Space Mountain, dus Discoveryland. En dan hebben we nog één land, Fantasyland. Oh, hè? Wat is dit nou? Nee. Het is gek. Oké. Hier zie je Main Street en het kasteel. En hier zie je Phantom Manor. Ah, hier heb je Fantasyland. Dus er is wat meer. Maar vanavond komt er dus heel erg veel muziek. Het is wel een mooi boekje hoor. Kijk, een beetje glanzend hier. Super leuk. Dus deze. En een pennetje. Hier. Disney Sounds of Magic Night. Super mooie pen hebben ze gemaakt. Nou ja, je ziet het dus. Disney Sounds of Magic. Het is dus vanavond een volle bak met muziek. Ik ben heel erg benieuwd. Ik ben niet heel erg goed voorbereid. Ik ken heel veel Disney muziek, maar ik ken ook heel veel Disney muziek niet. Ik zeg het je gewoon eerlijk. Ik ben een grote Disney fan, maar ik ken niet alles hè. Net als de Jungle Book Jive was echt... Oeh, daar gaat mijn hoesje. Het was echt een heel ding hiervoor. Voor Dream and Shine Bright te komen. Maar dat was net in de periode dat ik niet in Disney was. En het helemaal niet heb meegekregen. Dus ik ben heel erg benieuwd. Die heb ik expres niet opgezocht. Omdat ik hem eigenlijk gewoon even lekker wil beleven. En verder gaan we het zien. Maar het zou toch een bak zijn als ineens Dream and Shine Brighter daar is. Of Ready for the Ride. Überhaupt. Of een Monkey Illumine. Nou, dat zou ook helemaal amazing zijn. Goed, we gaan het allemaal beleven. Chers amis, nous vous souhaitons la bienvenue au Parc Disneyland pour notre soirée exclusive Disney Sounds of Magic Night, les sonorités musicales d'une nuit magique où ensemble nous allons partager des instants pleins d'émotions et de souvenirs. À présent, laissez la musique vous emporter en compagnie de Cerise Calixte, la voix officielle française de Diana pour notre ouverture musicale Disney. Et toujours plus
de mes jours et mes nuits depuis longtemps. Je te cherche, j'ai besoin de toi. Openingsshow, super mooi. Ik heb niet heel veel kunnen filmen, want het werd op een gegeven moment wel erg nattig. En daar houdt mijn camera niet zo van. Maar we zijn nu in Discoveryland bij het theater en we gaan nu naar de jukebox. Dat is dus blijkbaar karaoke. Wisten we niet, maar we dachten, boeien, hier is Soraya. Let's go, hallo! We dachten, we zitten in ieder geval droog. Ja. En dit begint een kwartier eerder dan de rest van de avond. Ja. Dus dan hebben we in ieder geval iets gedaan. En ik laat straks het hele programma zien op de telefoon, want dan weet ik zelf ook een beetje wat het te doen is. Nou, ik weet het ongeveer wel, maar er zijn in ieder geval veel characters, veel shows. Disco. Zometeen ook weer daar. En we hopen op Dreams Are Brighter. Ja, Dreams Are Brighter, Ready for the Ride, alles. Geef me alles van de 30-jaar viering, dan ben ik blij. Let's go! Ça va bien? Bienvenue! Mais oui, bienvenue dans le théâtre de Discoveryland pour un moment exceptionnel, placé sous le signe de la magie, de la musique et du partage. Que le jukebox Disney commence! Zo. Hey! Attention! Et vous regardez, hein, parce qu'après ça veut tout. Ça veut tout après. On prend la petite pièce et... Ouais, je sais, c'est impressionnant. Leuk! Alors, suspense. Heel leuk gedaan. Attention. Ah, mais oui! Alors, ça c'est parfait pour commencer. Il en faut peu pour être heureux du livre de la jungle. Celle-ci est parfaite pour se mettre dans l'ambiance. Est-ce que vous êtes prêts à lâcher prise? Chante tous ensemble cette fois-ci. Oh, we moeten meezingen. Je sais qu'on fait des De courir dessous, essaye, c'est bon, c'est bon. Pas mal du tout. Ik ga stuk. Hey. Ik ga een heleboel gaan leren van Milou. Joli lancé, bravo. Funny. Très joli, très très joli. Ah! On va s'en sortir. Le roseau est toujours fait dans le marais composé. Un peu de vie, un peu de vie. Darling, it's better down where it's better. Take it from me. Non, mais qu'est-ce que ça va être? Ah! Ik zou gewoon Engels gaan zingen. Take every trail I track as a road I make. Every road leads back to the place I know where I cannot go. Where I know. Allez, je vous entends maintenant. See the light where the sky is the sea. It's all free. And no one knows how far it goes. And the wind in my sail on the seas that behind me. One day you'll know. Oh, we moeten gaan staan, jongens. Ah, c'est bien commencé. C'est effectivement métro lourd, mais parfaitement Oh, we gaan al. La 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 la. Fresh and lipstick, actually, anecdote. On a dit que ton courant soit beaucoup Nou, sensible. start hem Et in. ben, vous savez quoi, les filles? Il n'y a plus Ok. qu'à il n'y a plus qu'à Ja. libérer toute la puissance d'Elsa. Oui, oui. Ik heb nog, On la connaît, mais elle ik est heb pas nog si geoefend simple. vandaag. Ik ken de Engelse tekst niet eens. The snow glows white on the mountain tonight. The snow glows right on the mountain tonight. Now the moon's shine and we sing.
Maar wel in het Engels. Ik heb niet gefilmd. Hij is musical. Kijk, Engels! Alright. Together, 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 everyone. Together, together. Come on, let's have some fun. Together, together, each other every time. Together, together. Come on, let's do this right. Here and now, it's time for celebration. Finally figured out. Yeah, yeah. Dreams have no limitations. That's what it's all about. Everyone is special in their own way. We make each other strong. We're not the same, we're different in a good way. Together's where we belong. We're all in this together. Once we know that we are in a song, and we see that we're all in this together. And we show where we stand, and let's make our dreams come true. Hey, volgende feestje! Woe! Wij hebben heel even hier gezeten. Hier mijn stories zijn nog aan het uploaden hier zo. Maar we gaan nu richting Central Plaza, want daar is ook weer iets met muziek, joh. En ja, trouwens, ik ben toch mijn auteursrecht al kwijt. We gaan naar Central Plaza, ook iets met muziek en Disney figuren, dus helemaal zin in. We staan inmiddels hier bij de plaza, lekker te wachten bij een podiumpje. En het zou moeten beginnen nu eigenlijk, dus we wachten vol spanning af. Het regent heel hard, dus ik hoop dat ik een beetje gefilmd krijg hier onder mijn parapluutje. Maar gaan we best doen. Merci de bien vouloir nous en excuser. Pardon? Is die er Your afgelast? attention, please. Due to unforeseen circumstances, this performance has been temporarily delayed. Oh nee joh, uitgesteld. Apologize for any Niet zo snel weglopen. 10 minuutjes volgen. Oh ja, precies. Ja, deze show heet Disney Hits on the Street, toch? Of zo? Dus wij denken straat als in hier Main Street. Dus wij denken oprecht dat het misschien oude parades zijn. Dus er is een oh mijn god, stel je voor. Als dat gebeurt, Ready for the ride? let's go. Oh mijn god. We're not ready for the ride. Nee, we are ready for the ride. Toen net waren we heel excited, toen kwam wel janken al. Maar weet je, wie weet het wel helemaal niet. Maar wie weet het wel helemaal wel. Misschien zijn het hits on the street. Ja, dan krijgen we voortouw en zo. Oh, ook niet erg. Ik vind het zo spannend. Oh, kom maar op. Ready for this ride. Nee, waar komen ze vandaan? Ik dacht dat je zei, waar is mijn banaan? Ja. Oh, spannend dit. Maar ze, oh, lala. Gecanceld. Ja, dan komen ze daar ineens met de Dreamers Shine Brighter car. Ik ga gillen, jongens, ik zweer het je. Daar gaan we. Waar komen ze vandaan? Deze kant? Nee, hè? Het gaat wel allemaal op Main Street ook allemaal. Chers amis, en cette nuit enchantée, célébrons ensemble la magie des musiques Disney. Hey, maar hij is de musical. Préparez-vous à chanter et à danser au rythme d'une envolée musicale autour des plus belles chansons des grands classiques. Moi je viens d'un pays qui connaît la pluie, où il cabaret là. Tous les peuples là-bas se mélangent, se côtoient. Oui, c'est étrange, mais c'est génial. Quand le vent vient de l'est, le soleil est à l'ouest et s'endort dans les sables d'or. C'est l'instant envoûtant, volant tapis volant, la magie des nuits d'Orient. Dreams are calling.
ton secret chaque soir. Tu es plus c'est à remake que je parle, remember me. Quand tu entendras une guitare, tu ne me vois pas, pourtant je suis tout près de toi. Quand je chante, tu es dans mes bras. Remember me. Toutes les générations, on vit en musique, on a le rythme dans le sang. On est une famille, une grande constellation, telle des étoiles, chacun des moindres plans. The world, cause it's so brand new. Don't close your eyes, cause the future's ready to shine. It's just a matter of time. We're falling on how to fly. Welcome to the rhythm of the night. There's something in the air tonight. Inmiddels popcorn gehaald. We gaan zo naar Fantasyland. Ik vond de show hier op de plaza helemaal leuk. Het was echt totaal niet wat we hadden verwacht of gehoopt. Maar wel ook heel leuk. Heel veel dansers van Jimmy Shine Brighter waren erbij. Heb je helemaal niks aan. Maar dat was super leuk. Allemaal leuke characters. Dus zelfs Penelope heet ze. Was erbij. Ik zei Penelope, maar zo heet ze allemaal niet. Maar we gaan nu naar Fantasyland. Henning en Bibi zijn ook weer aangesloten. Hey! We hebben nu 2,5 uur in de rij gestaan voor 3 katten. Ja! Ja, zij hebben echt jullie waren wel strijders hoor. 2,5 uur voor de Aristokatten. Dus ja, maar ja goed, je bent ook als Marie vandaag, hè? Ja, het was een beetje raar geweest als je niet zou doen. Hè? Ja. She's a cat, miauw. Miauw. Nee, niet meer. Ja. Maar we gaan nu naar Fantasyland, want ik heb vernomen dat daar de wagen ook van Amsterdam staat. Ja, die grote, grote. En Mickey, Goofy, Minnie. Dan gaan we een dansje doen, ja? Kijk of ze meedoen. Zullen we dat doen? Zullen we gewoon die neer zetten? Ja. Oh. Ja. Come on, let's take a ride. When magic comes to life and never lets you go. Hey. Woe! Weet je wat een beetje jammer is? Waarom gaan we erin? Wat is dit nou? Hallo? Oh, die horen daarbij. Oh. Maar mijn vrienden staan daar ook. Hey Shelly! Ja. Staat hier iemand die ik ken? Ik ben miljoen mensen. Oh, mama, hey, yo. Ik heb de Casper proberen om te kopen. 5 euro. 5 euro. Nou, en gevraagd of hij ook het dansje kende. Hij zei a little bit. Ja, maar hij deed niet mee. Dat was wel een beetje jammer, hè? Ja. What a pro. Dat was met de karaoke.
vast met mijn eigen. Aan de camera. Señores, buenas tardes, buenas noches. Señoritas y señores, to be here with you tonight makes me joyous. Alegría! And the world is mi familia. Kijk, Amstok jongens. Fast forward, we zijn, even kijken hoor. Ja, hij doet het. We zijn weer een poosje verder. We hebben nog een keer die blazenshow gekeken, maar dan vanaf de straat. Ik ben even lekker op een bankje gezeten. Ik had een inkakker. Maar we lopen nu richting Frontierland Theater, want daar hebben ze de Jungle Book Jive. Die heb ik nog nooit gezien. Ik wel. In live. Ja, jij wel. Heel tof. En ik ben heel erg benieuwd daarnaar. Dus nog een laatste showtje, dus 1:30 is het bijna. Ja. En dan komt de afsluitende show hè, op de plaza. Hebben we Voor de DJ. Hey! Kijk nou toch eens wel gezellig hier met Casa de Coco. Nou, leuk vind ik dit. Hier heb je Miguel. Ah, leuk. The Jungle Book Jive. और अब वक्त है एडवेंचर का। आइए हमारे साथ इस सुरीले सफर पर जिसका नाम है द जंगल बुक जाइव। J'ai tellement hâte de découvrir ce qui nous attend. Quelle découverte, Daisy! Oh oui, mais c'est magnifique! Et merci, Donald! C'est grâce à ta carte! Quelle belle découverte, les amis! Maintenant, il ne reste plus qu'à retrouver le dragon! Hey everybody, here I am, over here with my new friends.
se prépare. Satisfaire du nécessaire. Un peu d'eau fraîche et de verdure que nous prodigue la nature. Quelques rayons de miel et de soleil. Je dors d'ordinaire sous les frondaisons. Et toute la jungle est ma maison. Toutes les abeilles de la forêt multiplient dans les bosquets. Et quand je retourne un gros caillou, je sais trouver des fourmis dessous. Essaye, c'est bon, c'est nous. Il en faut vraiment peu, très peu pour être heureux. Merci, on a tout compris. The jungle VIP, I face the club and every stop. That's what's bothering me. I wanna be a man cub and stroll right into town and be just like the other men. I'm tired of walking around. I wanna be like you. I wanna walk like you, talk like you. You see it's true. Someone like me.
toi. Oh, tu es vraiment le roi de la jungle. Gosh, we're glad you liked it. It's great to see we've got friends everywhere. That's right. Je me suis fait un couvert d'amis. That's right. Goldilocks, your turn. We found our way. Always one big family. We make a greater day. And we say, let's celebrate. Different and different, yet we're all the same. We found our way. Nou, dat is even een ander beeld. Ik zit nu thuis, hier gezellig in mijn keukentje met al mijn Disney magneten hier trouwens. Super gezellig. Ik heb de video bewerkt en toen kwam ik erachter dat er geen afsluiting is gemaakt. En het is nu juli, midden juli. En dit wist ik eigenlijk wel, maar was ik ook alweer een soort van vergeten omdat de tijd gewoon zo snel gaat. Maar deze avond was super leuk. Ik heb echt zo genoten van het editen van deze video. Ik heb echt zo hard gelachen, ook om die karaoke. En ook dat stukje van Amsok. Maar daarna zag je dus, ik was super blij, super vrolijk. En daarna ineens bam, één klein stukje nog richting Jungle Book Jive en daarna niks meer. En dat had een reden. En ik had het ook al heel eventjes in de tekst volgens mij gezet. Je ziet hier nog een halve fles van Vaas staan. Toevallig uit Disneyland Parijs. Dat had een reden. Omdat nadat ik die popcorn had gegeten, kreeg ik ontzettende buikpijn. En dat is iets waar ik al een langere tijd mee te maken heb. En dat is niet gewoon even buikpijn. Dat is buikpijn. Dat is echt intense buikpijn. Gewoon allesomvattende buikpijn. Niks meer kunnen. We dachten eerst dat het mijn galblaas was. Die is dus vorig jaar oktober verwijderd. Voor degenen die me langer volgen, die weten dat misschien. Rest in peace, galblaas. Maar dat was het dus niet. Dus nou ja, nu heb ik geen galblaas meer. En het probleem is niet verholpen, helaas. Gelukkig is het niet zo dat ik hier iedere dag last van heb. Het is meestal een paar keer per maand. Ja, ik denk 2 tot 3 keer per maand. Dus alsnog wel heel erg vervelend. En het was nu dus toevallig in Disneyland Parijs. Ik heb de hele show, Plaza show, die dus daarna was, heb ik op een bankje gezeten. Een bepaalde positie proberen aan te houden, waarvan ik nu ongeveer weet dat het wel een beetje zakt. Maar eigenlijk is er nooit echt... Ja, ik denk iedere keer dat ik een maniertje heb gevonden om het te laten zakken, de pijn. Maar dan werkt het de volgende keer toch niet meer. Dus dat was nu ook. Ik ben nog wat mensen tegengekomen. Ik was heel tammetjes en dat weet ik. En dat heb ik ook achteraf gehoord. Ja, kon ik niks aan doen. Het is echt gewoon die buikpijn. Ik kan op een gegeven moment, als het zo intens is, kan ik nog geen eens boe of ba zeggen. Ik heb pas geleden ook een situatie gehad dat ik gewoon zelfs ergens al mijn spullen heb laten liggen. Dat ik gewoon echt per se moest gaan liggen. Dat is echt best wel vervelend. En normaal gesproken deel ik niet echt veel privé dingen over mijn leven op dit Disney kanaal. Niet dat ik een ander kanaal heb, maar op dit kanaal. Maar ja, ik wil toch wel een beetje eerlijk tegen je zijn, omdat dit wel ook onderdeel van mijn leven is. En toevallig is er pas geleden ook een vlog online gekomen dat ik met Justin in maart in Disneyland Parijs was. Dus had ik hetzelfde, had ik ook heel de middag. Had ik dus last van die buikpijn, ben ik in het Disneyland Hotel op een bank half gaan liggen, zodat het is gaan zakken. Het fijne eraan is, als het over is, dan is het ook echt over. En dan komt het ook niet meer terug voorlopig. Dus dat is fijn. En dan kan ik ook gewoon echt weer alles doen. Dus dat zag je ook in die vlog, dat ik weer helemaal up and running was. Maar soms is het dus zo dat het helemaal niet overgaat. En dat het echt pas overgaat wanneer ik in diepe ontspanning kom als ik slaap. En dan zit ik er dus echt meestal heel de avond in. Het begint meestal in de avond, soms in de middag.
Ligt een beetje aan wat ik eet ook. Het is niet, ja, we hoeven nu niet allemaal los te gaan op, hoe komt het dan? Ik heb hier natuurlijk gewoon gesprekken over met artsen en mensen. Het is niet dat het door bepaalde voedingsmiddelen getriggerd wordt. Het is ook niet zo dat het bepaalde tijdstippen dus getriggerd wordt. Het is echt een heel vaag verhaal. Maar wat er eigenlijk gebeurt, wat het dus, zoals, ja, het voelt voor mij zo alsof zeg maar de maag verkrampt, maar echt, en dan ook de rest van je buik zeg maar helemaal op spanning staat. En het is zeg maar een soort W, maar dan boven in je buik, of eigenlijk gewoon heel je buik, die gewoon continu blijft aanhouden. En dat is echt, ja, is niet fijn. Dus ik zie aan mezelf, toen ik naar Jungle Book Jive liep ook, dat ik best wel hoog in mijn ademhaling zat. Dat ik echt nog probeerde om te lachen. Toen viel het ook nog enigszins mee. Het was echt een beetje de aanloop naar het ergste moment. Maar ja, iedereen kan bevestigen die met mij was die avond. Dus Soraya, Bibi en Henning. Dat de terugweg was echt een hel. Ik heb bijna kruipend, nou ja, dat is een beetje overdreven. Maar liefst had ik gekropen naar mijn hotel. We hebben echt ieder bankje gepakt om even weer bij te komen. Het hopelijk een beetje te laten zakken. En uiteindelijk is het dus echt pas gezakt in mijn slaap. Dus ja, was niet zo heel erg fijn. Maar daarom ook geen afsluiting. En daarom zit ik nu hier dit te verkondigen, te verklaren. Ja, dit is niet een geheim. Je mag het best weten. Dus vandaar dat ik dacht, ik ga even wat meer info geven. Al met al vond ik de avond zeer geslaagd. Ik heb dus wel best wel een tijd. Want na Amstok, ik denk dat dat 12:30 was dan of zo. Tot het einde heb ik dus eigenlijk niet echt meer iets kunnen doen. Dat is dan toch nog zeker 1,5, 2 uur. Waar ik niet meer echt heb kunnen genieten. Ik ben dus ook heel erg blij dat ik de Jungle Book Jive helemaal heb opgenomen. Zodat ik hem zelf dus weer terug kan zien. Want ik kan me er echt heel weinig ook van herinneren. Omdat ik gewoon echt zat te focussen op die pijn. En hou die camera vast. Dus ja, de dingen die je doet af en toe. Maar goed, ik ben heel erg blij dat ik hem heb opgenomen. Zodat ik mezelf nog kan zien. En ja, ik vond het echt een superleuke avond. Ik heb het hartstikke naar mijn zin gehad met de mensen met wie ik was. Het was heel erg gezellig. Sowieso met Soraya, de karaoke. Daarna ook nog heel gezellig met Henning en Bibi. En dan was het daarvoor ook al, omdat we lekker samen hadden gegeten. Meestal op en wel pas avondjes spreken wij met z'n 4 af. Of met z'n 5 als Justin erbij is. En dan hebben we altijd een hele leuke avond. En dat was deze keer dus ook weer. Er waren ook characters die ik kon meeten, maar die heb ik dus helemaal niet gezien. Sorry trouwens voor mijn nagels. Ik ga ze morgen weer laten doen. En verder was er echt nog waarschijnlijk wel veel meer te doen die avond, maar dat hebben we dus niet kunnen doen. Het was wel best wel een andere avond dan anders. Er was meer show, meer muziek, omdat het natuurlijk ook het thema was. En iets minder characters. Maar ik vond het wel een hele geslaagde avond. Wij hebben het in ieder geval super erg naar ons zin gehad. En dat is natuurlijk ook zo. Je maakt er zelf ook een feestje van. Dat is het allerbelangrijkste. Dat je die avond ook altijd gewoon met mensen bent met wie je naar je zin hebt. Binnenkort is er weer een jaarpasfeestje in september. En daar ga ik ook zeker naartoe. Dan is het een jaarpasfeestje in studio's. En daar heb ik echt super veel zin in. Want dat gaat voor mij de allereerste keer zijn. Volgens mij zijn er wel eens jaarpasavonden geweest in studio's. Heb ik dus nog nooit eerder gehad. Dus voor mij de allereerste keer. Ben heel erg benieuwd. Het is een stukje kleiner. Is nu dus ook al uitverkocht. Omdat de capaciteit gewoon een stukje kleiner is volgens mij. Ja, ik ben heel erg benieuwd hoe ze dat vorm gaan geven. Het voelt een beetje als een soort afsluiting. Dat zei Bibi ook van de week tegen mij. Van de oude Walt Disney Studios op naar natuurlijk de nieuwe naam. Disney Adventure World. Milou, waarom weet je dit niet? Nou goed. Dus ik ben heel erg benieuwd hoe dat zal zijn. Het is leuk dat we een keertje andere attracties ook hebben natuurlijk. 's Avonds om dan in te gaan zonder al te lange wachtreis. Eindelijk weer eens naar Crushers Coaster. En misschien wel een Tower of Terror marathon. Nee, grapje. Maar ik heb er heel erg veel zin in. Natuurlijk ga ik dan ook weer vloggen. Ik ga alles proberen vast te leggen zo goed mogelijk. Het ligt ook een beetje aan omstandigheden van bijvoorbeeld het weer. Of misschien krijg ik wel weer buikpijn. Nee, afkloppen. Gaan we niet doen. Ik ga mijn best doen om leuke content weer te maken. Voor nu heel erg bedankt voor het kijken naar deze video. Mochten we niet geabonneerd zijn op mijn kanaal, doe dat zeker. Er komt nog heel erg veel leuks aan dit jaar. Ik ga dus in september naar het jaarpasfeestje. In oktober ben ik er om weer helemaal Halloween vast te leggen. In november ben ik er weer met mijn familie. En december, of nee, het is eigenlijk ook november, maar ook weer het hele kerstseizoen ga ik natuurlijk ook weer een uitgebreide video over opnemen. Er komen allemaal hartstikke leuke dingen aan. En voor nu bedankt voor het kijken naar deze video. Tot de volgende. Doei doei!